Op begraafplek Vredenhof liggen 4 Duitse soldaten begroeven die in de Tweede Wereldoorlog omkwamen binnen. Het gaat om een ongespeelde matroos en piloot en 2 soldaten die het hadden zelfs te kwaad die ha. Ik zie weer de jong, lieken ze worden jaren betocht. Ze werd onder andere het Duitse volkslied spelen. Een aantal jaren geleden hebben we een Duitse weduwe gehad. Wiens man hier lag begraven van die piloot. Dus die kwam heel vaak op het eiland. En die vond het ook heel erg mooi om dat te mogen doen. En die hebben we dus ook gevraagd om samen met de burgemeester op 4 mei een krans te leggen. En dan spreek je over het jaar 2005, meen ik. En nooit discussie geweest? Nooit een vraag van geweest en iedereen vond het geweldig. Op skiën begrepen ze dan ook niet van de commotie die het ontstaan is. Ze spanden een Joodse organisatie een kwaad pleit aan, omdat het plaatselijke comité in het Gelderse Vorden die ook Duitse soldaten betinken woe. De rechter had intussen bepaald dat de militairen net officieel betocht werden maaien. En ik bij de landelijke betinking op de Dam in Amsterdam weer de discussie. Een squaljongen woe het zelfs maken een gedicht van lezen hoe zijn oud-omke dit bij de SS ziet. De organisatie had de vradrecht inlutsen. Ja, ik vind het in en in triest. Ik vind het vreselijk voor zo'n 4 mei-comité. Dat lijkt me echt een drama, want dat zitten allemaal vrijwilligers en mensen doen heel erg hun best daarvoor. Maar ook, ze zijn allemaal slachtoffer. En als je toevallig net een verkeerde keuze maakt, ja, dan moet je daar altijd op afgerekend worden. Zo'n jongen heeft een prachtig gedicht gemaakt. Echt wat staat als een klok. En dan denk ik bij mezelf van ja, jammer dat het zo met zulke discussies teniet gedaan wordt. Lieke goed vinden de eilanders het wel slim wat de Duitsers in de oorlog dienen. Op een gegeven moment zeg ik, moet je over je schaduw heen stappen. We moeten straks toch ook een discussie voeren van wat is 4 mei herdenking dan precies? Moet je dat in het groot zien of moet je dat in het klein zien? En ik heb een idee dat het bij Vorden, we gelden op die discussie, dat het daar misschien iets te klein getrokken wordt. Iets te nauw, iets te eng. En wij zijn wat wereldser.